Wokke waard mij oerenfietstoeristen onrieden en deelstutsen doet ze een fietstocht maken troch het Aziatische land. Fjouwe mensen kwamen om. Wokkes vriendinnen en 2 oren oerlibben de onval. Intussen wiest alles erop dat IS-strijders de onslag uitvierd hebben. De onslag zet Tajikistan in een kweerdijlucht en dat is schande, zei Abe Timmermans van de stichting Stiepe. Hij reisde het al 8 jaar naar het land om Ben in een internaat te helpen. Volgens mij kan dat bij mij boven als het hetzelfde weer als bijvoorbeeld wat in Münster gewoon in Berlijn en zo. En net dat het een terroristische aanslag is in Tajikistan. Want de politie en, zo, en de overheid die is heel streng tegen terroristen en daar hebben ze niks mee te krijgen. Voor deze gebeurtenis had er nooit wat afspelen op dit gebied. Het ministerie van Buitenlandse Zaken jouwt geen negatief reisadvies, maar was kocht het wel om in bepaalde gebieden net te reizigen.